De medewerkers van Poont waren bij het verlaten van de boot op het eiland voortaan dagelijks opwacht tot nog meerdere personen. Nevens het IM ontsteer je bij een dreigende situatie. De twee malje hier erbij een actieve rol. Wij verdenken ze ervan dat ze journalisten belet hebben om een reportage te maken over Sinterklaas. En daarbij ook openlijk geweld hebben gepleegd en bedreigingen hebben geuit. De kwestie luidt gevoelig op het Ameloon. Mensen die wij spreken willen net een soort kwiet over het Sinterklaasfeest of over deze vervolging. Zij vinden dat elke vorm van aandacht, of dat nou positief of negatief is, dat die het feest kapot maakt. Naar eigen zinnen laten zij deze zaak dan ook oer onder mensen die het er doel oer hebben en wachten ze het oordeel van de rechtbank nou eerst af. Omroep Poont vindt het goed om te jaren dat er mensen vervolgen worden. Het is een goed signaal dat je van journalisten af moet blijven. Poont heeft er veel vertrouwen in dat het goed komt en hoopt dat er dit jaar met het feest geen gelijke incidenten voorkomen. Ook hoopt Poont dat de Amelanden zich realiseren dat het niet oké is wat er is gebeurd om mensen met de dood te bedreigen. Meerdere personen hebben een klacht in de bestuurder van de cameraploeg van Omroep Poont. Het IM zegt likwijls net genoeg bewijs om deze persoon te vervolgen. Wij vinden dat de chauffeur zich niet schuldig heeft gemaakt aan enig strafbaar feit. Onder de gegeven omstandigheden, er was sprake van intimidatie, er was sprake van dreiging. Hij wilde alleen maar wegrijden, heeft dat ook gedaan en op een manier die wat ons betreft gezien die situatie ook wel gepast was. Het is nog net bekend wanneer de rechtbank in Ljouwert de zaak inhoudelijk behandelt.